Mindje staat voor werk, zeker met een werkgerelateerde vraag, dan staat hij er zeker voor. En hij staat ook voor een moeder of een moederfiguur, kan hij voor staan. Maar ook voor emoties. Daar staat hij voor. Nou, ik zal nog even zeggen, het onderscheid maken van zeer positief, positief, gematigd, negatief. Deze kaart staat dus voor positief. Dus op zich blijft hij wel zijn positie behouden als hij de andere kaarten eromheen liggen. Alleen, als het mochten nou hele zware kaarten zijn, dan wordt hij ietsje minder positief. Maar over het algemeen blijft hij wel sterk, zeg maar. Goed, het mindje. Ja, werk, nieuw werk, verandering in je werk. Kan allemaal, of inderdaad emoties. Daar wordt hij eigenlijk voor het algemeen voor gebruikt. Het kan zelf staan. Weet je, je zal denken, misschien is het ver gezocht, maar ja, aan de andere kant ook niet. Het is maar net je vraagstelling voor ongesteld zijn. Hè? Voor de maandelijkse boodschap, om het zo maar eens te zeggen. Ik zeg het maar even vanwege een zwangerschapsvraag. Als je bijvoorbeeld deze trekt en je denkt van, oh nou, een zwangerschapsvraag is altijd wel een beetje tricky. Kijk er vooruit. Ga natuurlijk te alle tijden naar de huisarts of naar het ziekenhuis. Maar goed, mocht je hem toch willen stellen, dan, en deze komt eruit, dan zou de kans klein zijn of wat kleiner zijn om zwanger te worden, omdat het dus ongesteldheid kan aangeven. Soms staat het mindje voor neerslachtig zijn, depressieve gevoelens hebben of depressies. Dat kan ook. Alleen, nou, wat ik al zeg, dat zijn echt wel ook wel dingen voor een arts. Dus kijk daar ook wel een beetje naar uit, zodat je echt weer die stempel zegt op iemand van, oh, iemand is depressief als die kaart toevallig valt. Weet je, dan moet je natuurlijk wel voor oppassen. Heb je een werkgerelateerde vraag, ligt de kaart andersom, dat kan natuurlijk ook. Ja, dan kan het bijvoorbeeld niet zo goed gaan in je werk of niet zo goed gaan als dat je wil. Of dat je net je baan hebt verloren of je baan gaat verliezen. Ligt natuurlijk ook weer heel erg aan je vraag. Maar ja, aan de andere kant ligt die andersom. Dan is het ook vaak met de gevoelens die ook niet fijn zijn. En dat je daar wat moeite mee hebt eigenlijk. Het maandje in je dagelijks leven. Nou, trek je het maandje met zwarte kaarten eromheen of met de negatieve kaarten, dan is de kans groot dat je moeite hebt met werk vinden, wat ik eigenlijk al zei. Vraag aan anderen hoe zij met bepaalde problemen omgaan. Dus vraag aan anderen hoe ze met bepaalde problemen omgaan. Om zo een mooi inzicht te krijgen en er net die stukjes uit te halen waar jij heel veel aan hebt. Dat is eigenlijk mijn ding. Vaak is het zo dat je het weer alleen wil en alleen wil proberen. En dat je denkt, nee, maar daar heb ik niemand voor nodig. En ik kan dat helemaal in mijn eentje. En ik ga gewoon soms een beetje aan het doormodderen, om het zo maar eens te zeggen. En dan wil ik eigenlijk, wat ik dan zelf altijd doe. Dat is natuurlijk, vaak op andere sites kijken of zo. Maar eigenlijk vraag ik ook aan anderen die een beetje in hetzelfde schuitje zitten. Of in ieder geval, ja, iedereen heeft natuurlijk altijd met werk te maken. Van hoe heb jij het gedaan en hoe heb jij die baan kunnen vinden? Is het een baan waar je hart ligt? Zo ja, wanneer heb je die omschakeling gemaakt en kon je die omschakeling maken? En zo kan je ook heel veel tips krijgen van de ander. Goed, als de kaart gewoon rechtop ligt, is het vaak van dat het juist goed gaat in je werk, dat je juist werk kan vinden. Staat die zo, is het juist te maken met dat het niet zo goed gaat. Dan geldt hetzelfde eigenlijk ook voor emoties. Kijk, staat die zo, ja, dan heb je op zich de emoties wel onder controle. Staat die zo, dan heb je de emoties niet goed onder controle. Dus dat is eigenlijk altijd wel een dingetje. Je kan natuurlijk ook nog altijd kijken van, wat ligt er omheen voor kaarten. Wat ik wilde zeggen net, dat je in een soort pot, onzichtbare pot, husselen door elkaar. En dan bekijk ik eigenlijk voor mezelf al die adviezen, aan welk advies heb ik iets. Of nou, dat ene stukje haal ik bij die persoon vandaan, het andere stukje haal ik bij die persoon vandaan. Zelf heb ik ook nog wel een mening, zeg maar, hoe ik dingen kan doen. En zo langzamerhand kan ik het stapje voor stapje, zeg maar, in de richting krijgen die ik heel erg graag zelf zou willen, als het wat betreft werk, zeg maar. En ik denk dat dat voor jou ook
Dat je niet alleen hoeft aan te modderen, weet je wel. Er zijn natuurlijk ook altijd loopbaancoaches, die kunnen je ook daarin begeleiden. En jou dat stukje inzicht geven. Maar zeker ook de mensen om je heen, weet je wel. Ik bedoel, daar kan je ook wel meer vertrouwen in hebben. Dat het lukt op die manier. En wie weet dat je denkt, oh, die geven me tools die ik nog helemaal niet in de gaten had. Dat zou kunnen. Wat ik al zei, de kaart kan dus ook staan voor moederschap. En dat je daar misschien in zwaar weer aan het verkeren bent. Dat je denkt van, hoe moet ik dat doen? Nou, ik denk ook dat er best wel veel moeders zijn in jouw omgeving die jou daarbij kunnen helpen. En daar heb je ook best wel veel Facebookgroepen voor. Waar je je vraag aan kan stellen, zeg maar. Je hoeft nooit echt zelf door te modderen. Dat wil ik echt wel even vertellen, weet je wel. Dat vertel ik gewoon een paar keer. Maar dan, dat je zelf ook het idee hebt van, oké, ga ik dus over nadenken of ik daar behoefte aan heb en of ik dat zelf ook wil. Dat anderen mij daar een steun in de rug kunnen zijn. Nou ja, emoties. Hoe zit jij in je vel? Gaat het nog met je? Kan jij die tijd voor jezelf nemen? Even die me-time, zeg maar. Dat is ook fijn voor jezelf om daar, dat je gewoon lekker bij komt. Maar aan de andere kant is het ook fijn voor je creatieve geest. Je zal merken dat je ineens op ideeën komt of inzichten. Doordat je gewoon bijvoorbeeld in een, dat je gewoon iets voor jezelf doet en dat je denkt van, oh, ineens popt er een soort gedachte in je hoofd of zo. Dat is altijd het hele mooie. Want de meeste creatieve mensen die doen dat juist als ze niks te doen hebben of als ze zich vervelen zelfs. Dat is juist ook wel een ding. Als mensen zich vervelen, komen ze heel vaak op creatieve gedachten. Misschien klinkt dat raar, maar dat is niet zo. Het is echt, dan hebben je hersenen rust of zo, weet je. En dan is er weer ruimte voor die creativiteit. Goed, dus daardoor kan je ook weer tot inspiratie komen. Nou, dat is eigenlijk het mindje in het dagelijks leven wat ik al zei. En dan gaan we nu verder naar de tip. En dan wil ik ook meteen het thema van maken, want ik zal het even voorlezen. Heb je op het moment werk, maar ben je spiritueel aan het groeien? Dat kan best wel in de tijd zitten dat je denkt, hé, ik heb die spirituele groei en dat voel ik ook zo. Nou, wil je eigenlijk iets doen wat nader aan je hart ligt? Is het gevoel er al een tijdje, maar dat je denkt van, het gevoel is er al een tijdje, maar ik heb nog net die stap niet genomen. Of dat je eigenlijk net dat gevoel hebt van, hé, ik ga die stap nemen. Weet je wel, dat het net omhoog borrelt. Dat je eigenlijk een beetje als een soort slang aan het vervellen bent. Het positieve. En dat je ook denkt van, nou heb ik dus eindelijk zin om mijn hart te gaan volgen, maar ook om werk daarin te gaan vinden. Dus en werk, wat naar mijn hart ligt, in plaats van werk te doen wat ik niet zo fijn vind. En wie weet kan je werk ernaast doen wat je heel erg fijn vindt. Goed. Maar ja, dan kan jij jezelf afvragen, maar hoe dan? Je weet het niet, weet je wel. Ik bedoel, hoe dan kan het? Nou ja, ik heb een aantal vragen voor je. Die wil ik je stellen. En daar moet je maar eens over nadenken. Het is eigenlijk meer om te verbreden in het opzicht van, oh, oké. Ja, daar ga ik over nadenken. Ik schrijf ze desnoods op. Dus ik zal ze hieronder zetten. Dan kan je het ook zelf zien, dat is makkelijker. En schrijf voor jezelf eens op van hoe en wat. Nou, komen ze. Vraag 1. Stel jezelf de vraag. Je bent op een feestje. Gewoon op een heel leuk feestje. Wat voor een type ben je? Ben jij degene de organisator, die het feestje heeft verzonnen? De opruimer, degene die altijd tussendoor helpt en zo, weet je wel? En ook na de hand. Het luisterend oor. Ben jij het luisterend oor op het feestje? Of wie weet, de gangmaker. Ben jij de gangmaker op het feest? Niet op het verkeerde feest, maar ben jij de gangmaker? Dat is eigenlijk sowieso vraag 1. Vraag 2. Van welke dagelijkse dingen word je gelukkig? En dan heb ik het ook eigenlijk over een werk gerelateerd. Maar het mag ook een soort hobby zijn. Dus waar word je gelukkig van?
Maar dan wel een beetje op het vlak van werk of van hobby. Vraag 3. Van welke activiteiten of bezigheden krijg je energie? Waar krijg je energie van? Ben benieuwd. Vraag 4. Wat put je juist uit? Waar word je moe van? Dat je denkt dat je de hele dag dat je echt bek af bent. Dus waar word je heel erg moe van? Vraag 5. Wat was je als kind, of nee, waar was je als kind al graag mee bezig? Waar was jij als kind al graag mee bezig? Daar kunnen ook vaak mooie beroepen uitkomen. Hè? Of dat je denkt, oh, dat deed ik als kind altijd heel erg graag. Maar nu doe ik dat niet meer. Wauw, dat is veranderd. Waarom eigenlijk? Welke dingen doe je moeiteloos? En 7. Wat raakt je? Wat vind je belangrijk? Dus wat raakt je? Wat is echt essentieel voor jou? Vraag 8. Wat zou je willen doen? Waar droom je van? Vraag 9. Welke kleine stapjes kun je zetten om invulling te geven aan je wens? Want eigenlijk is het altijd oorzaak en gevolg. Dat je op een gegeven moment, je hebt een idee, daar ben je mee bezig, dat komt. En dan ineens ga je het uitbroeden. Als een soort kip. Je gaat erop zitten, als een soort kip. En je denkt van, nou ga ik het uitbroeden. En wat voor stapjes kan je dan doen om het echt daadwerkelijk te gaan uitbroeden? Ben benieuwd. Ook graag wil meegeven, dat is, en dat is misschien werk je al, of misschien dat je denkt, nee, ik werk nog niet, maar ik wil wat tools hebben van andere vrouwen die een beetje hetzelfde werk hebben. Of in ieder geval vrouwen die bijvoorbeeld ZZP'er zijn en er graag informatie over wil hebben. Je hebt op Facebook, dat heet Bewust Ondernemende Vrouwen. BOV noemen ze zich. Dus Bewust Ondernemende Vrouwen, als je dat intypt en dan BOV. Kan zelfs al zonder, dan vind je het al. Dat is landelijk punt van vrouwen die echt denken van, dus het kan natuurlijk, hier kunnen ook mannen naar kijken hoor, daar niet van. Maar dit is even vrouwen, voor de ZZP-vrouwen vaak. Dat zijn groepen, meestal bij jou in de buurt ergens. Is er wel in een stad in de buurt is er wel een groep die dat heeft. Dus vanaf de landelijke zijn er ook allemaal subgroepen, zeg maar. En waarschijnlijk ook wel één bij jou in de buurt. En daar kan je met vrouwen in kleine groepjes gaan praten. En dat is meestal maandelijks. Meestal vaste dag in de week of avond in de week. Waar je dan gewoon met opdrachten en dat soort dingen, landelijke opdrachten. Want het is vaak ook wel een beetje, niet spiritueel in die zin dat je dan gezamenlijk eigenlijk op dezelfde dag of avond werkt aan dezelfde vragen of zo. Weet je, hetzelfde doel, landelijk. Dus dat is een beetje het ding wat erachter zit. Ze zitten ook op LinkedIn, dus daar kan je ook kijken. Doe er je voordeel mee, weet je wel. Dus ik bedoel, het is fijn en zeker als je een beetje dezelfde soort vrouwen hebt of hetzelfde soort werk, daar kan je mooi in begeleid worden. Goed, ik zal even kijken of ik alles gezegd heb. Nou ja, goed. Voor jou is het natuurlijk belangrijk als je ZZP'er bent, een Facebook site van je winkel, dus of van je toko zeg maar. Een Facebook site, maar dan zakelijk natuurlijk. Instagram is ook wel altijd handig voor de binding met je klanten. Daar kan je erop zetten foto's en zo die je leuk vindt en die met je werk te maken hebben. Zodat je klanten ook dat meedragen en zich verbonden voelen met je. Of een eigen website. En dan .nl. Je kan ook .com doen, maar ja, dat is meestal de Amerikaanse markt. Dus ik zou voor de Nederlandse markt gewoon op .nl houden. Dat is de tip die ik wil meegeven. En dan gaan we nu verder met de persoonlijkheidskenmerken. Persoonlijkheidskenmerken van de maantje. Een dromerig type die in zijn eigen bubblegum wereldje leeft. Dus een dromerig type die in zijn eigen bubblegum wereldje leeft. Iemand met emoties, empathie, zeker.
Een mysterieus, een goed ontwikkelde intuïtie. Vaak ook helderziend en paragnost of medium. Ja, mocht de kaart andersom liggen, dan neemt diegene geen verantwoordelijkheid voor zijn eigen leven. Persoonskaart. Nou ja, echt een persoonskaart is het niet, maar hij kan dus wel staan voor een moeder, jouw moeder, een moederrol, een oma. Dat kan allemaal wel, een schoonmoeder, zeg maar, een stiefmoeder, een peetmoeder. Ja, dat soort dingen kan allemaal. Zeker wel. Nou, wat voor werk past bij je? Een beroep in de nachtdienst. Ja, ik bedoel, maandje, nachtdienst. Dat kan zeker. Of zieken, nou ja, zoals ziekenverzorgster, verpleegster of kraamhulp. Dus vaak is dat 's nachts, niet altijd natuurlijk, maar vaak wel. Het kan ook om avonddienst gaan of in de gezondheidszorg werken. Dus in de gezondheidszorg werken. Of dat je een gynaecoloog bent. Dat kan ook. En een psychologie. Of juist de andere kant op, spiritueel werk. Spiritueel werk. Ja goed, dus ik zal even erbij pakken. Dus bij spiritueel werk is heel vaak de zon, zoals je ziet. En het zou zelfs ook de sterren erbij kunnen zijn. Dat kan ook. Oké. Nou, in combinatie met de ruiter. Trek je het maandje met de ruiter. Dan staat hij voor samenwerking. Dus het maandje met de ruiter staat hij voor samenwerking. Hartstikke mooie kaart. Trek je het maandje met de schip, dan is het inkomsten uit werkzaamheden. Dus je krijgt inkomsten uit werkzaamheden. Nou, ook super mooi natuurlijk. Het maandje met de wolken. Geen inkomsten uit werk. Of tijdelijk geen inkomsten uit werk. Dat is toch vaker zo. De doodskist. Nou, het werk kan ten einde lopen. Of juist een nieuw begin. Juist voor mij is het als het zo ligt, een nieuw begin. En zo is het meestal een einde. En vogels, even kijken, in combinatie met de andere kaarten, deze met de vogels, dan betekent het overleg. Dus dat er overleg is. En zo kan ook hoor, dan is het meestal wat diepgaander overleg. Dus, maar in feite kan het allebei. Dit was het maandje. Heb jij nog een vraag voor het maandje dat je denkt, dat zou ik willen weten? Dus het gaat niet om readings, het gaat echt om een vraag over het maandje. Of zeg jij, nou, ik heb wel een vraag, maar dan niet over het maandje, over de volgende kaart, nummer 33, de sleutel. Daar heb ik een vraag over. Of, de maillunneman, deze, de sleutel, daar heb ik een vraag over. Dat kan ook. Dan kan je hem ook hieronder stellen en dan neem ik hem mee naar het volgende filmpje. Dus ik ben benieuwd. Fijn dat ik met jou weer heb mogen spreken. En tot de volgende keer weer. Tot ziens.